Omdat de verkoop van nieuwe auto's door de crisis aannam is, binnen er haast te min goede tweedehands middenklassers te krijgen. Nou, zeg maar, omdat ze minder verkocht binnen, hebben de gebruik natuurlijk ook minder. En we hadden laatst hier natuurlijk wel gehad dat zeg maar, de compactauto's zeg maar, geen belasting hoeven te betalen. Dus geen wegenbelasting, geen invoerbelasting. Dus die waren een protte verkocht. Maar door juist op de gebruik te merken dat er juist protte vraag is naar middenklasses. Dan begint de ziekje, we hebben een watercape. Nou, dan ben we, het internet is natuurlijk heel breed. En in landen om ons heen, en vooral Duitsland, het land waar de volkswagen ik bij komt, daar wordt het aanbod zeker aanwezig. Dus ben we daarheen gegaan en hebben we daar bij collega garagehouders, dealers, auto's gekocht. Bij de Renault-dealers in Friesland is al langer dwaande met het opkopen van auto's uit andere Europese landen. Nou, wij zeggen zeg maar, in een derde stadium al zeg maar, dat er schaarste weer op het Nederlandse merk. Vol vraag naar de auto's. Dus wat hebben wij gedaan? Wij zijn naar collega-dealers gegaan in het buitenland om te zien of we daar zulke auto's ik krijgen konden. Nou, dat bleek wel het geval. Dat vaak wat in lietsere partijen. En we hebben een prototypeopdracht. Dat meest ik zie je samen aan de auto. Ik kan hem in Nederland net vinden. Want of hij is er net, of ik woon luxer. Hè? Want in Duitsland ben een model vaak wel wat luxer aangeleid dan hier in Nederland. Dus dan zie je wij ze in Duitsland op. Je zou het denken, het kan een risico wezen een auto uit het buitenland te kopen. Vroeger jaren staat een product, maar dat ken bij deze auto's niet. Het zijn gewoon naaie auto's. Je bent zeg maar een jaar tot een jaar oud. Dus die auto's hebben weinig draait, zeg maar, tussen de 10 en de 24.000 kilometer. Dus ja, die hadden de eerste beurt vaak dan die is gaan.